direct. Ons is live en direct. Tas ja man. Ons is live en direct. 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 Ons is live. Jij, dope voetbal man. Was ja. Ik soort net op bezigheid, sa hele bereid sa take my stress levels om te meditate in every way. The burden is too heavy, that's what people say. Maar ik blijf gefocust op mijn missie, to break up, ik op de system wat we oorzaak blijven. Call het woord.